De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. In die tijd zeiden de apostelen tot de Heer: geef ons meer geloof. De Heer antwoordde: als ge een geloof had als een mosterdzaadje, zoudt ge tot die moerbeiboom zeggen: maak uw wortels los uit de grond en plant u in de zee. En hij zou u gehoorzamen. Wie van u zal tot de knecht, die hij in dienst heeft als ploeger of veehoeder, bij diens thuiskomst van het land zeggen: komt meteen aan tafel en tast toe? Zal hij niet eerder zeggen: maak mijn maaltijd klaar, omgord je en bedien mij terwijl ik eet en drink? Daarna kun je zelf eten en drinken. Moet hij die knecht soms dankbaar zijn, omdat hij heeft uitgevoerd wat hem is opgedragen? Zo is het ook met u. Wanneer gij alles hebt gedaan wat u opgedragen werd, zeg dan: wij zijn maar gewone knechten. We hebben alleen maar onze plicht gedaan. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Broeders en zusters, geef ons meer geloof. Het lijkt wel alsof je bij de slager terechtkomt. Geef mij een pond gehakt. Geef mij 2 konijnenbouten. Maar zo is het natuurlijk niet bij Jezus. Want uiteindelijk, geef ons meer geloof, wil eigenlijk zeggen dat we te weinig geloven. Dat we nog niet overtuigd zijn van dat God in ons leven actief bezig is. Dat we ons niet realiseren dat ons handelen in relatie is met datgene wat God van ons verwacht. Aan het einde van het evangelie zegt Jezus wel dat je alles hebt gedaan wat u opgedragen werd. Maar zo brengt God het nooit. God laat ons die ervaring van ons bezig zijn voor het rijk van God ervaren als komende uit onszelf. Maar om ons niet hoogmoedig te laten lijken, roept hij ons ook weer terug. Denk niet dat het allemaal van jou komt, maar uiteindelijk kun jij handelen zoals God het wil, als je je hart durft te openen voor Hem. Maria is ook de weg gegaan. Alleen die weg. En in het begin stond er dat ja-woord. Ja, ik wil. En wat er in haar leven gebeurt, dat waren momenten waarop zij God kon verheerlijken door gehoorzaam te zijn. Maar gelijktijdig ook af en toe stoutmoedig te zijn. En Jezus te zeggen wat hij moet doen. Op een subtiele, moederlijke manier. Zoals onze moeders dat ook zeggen tegen ons. Je hoeft niet te afwassen te doen, dat doe ik zelf wel. En oh wee als je het niet doet. Je doet het. Omdat je gedragen wordt door de liefde. Bij de afwas de liefde voor je moeder. En in het leven de liefde voor God. En als we dat beseffen, dan groeit ons geloof. Dan weten we dat we niet alleen van onszelf afhankelijk zijn, maar dat ons doen en laten door God wordt ingegeven. Hij houdt van ons. En hij geeft ons ook de kracht. Denk niet dat u het bent. Het is God die in uw leven handelt. Om de liefde die hij aan u schenkt, door te geven aan die medemens. Dat is immers, broeders en zusters, het geloof dat ons kracht geeft om in deze wereld stand te houden. Door die boodschap van Jezus uit te dragen in deze wereld. Hoe die wereld erover denkt, dan mogen die wereld weten. Maar die boodschap moet uitgedragen worden. De boodschap van de liefde van God voor ons mensen. Hij draagt ons. Hij wil ons dragen. Maar die boodschap, broeders en zusters,
Die wordt door de wereld vaak niet geaccepteerd. Want de boodschap van de liefde houdt in dat de machtigen in deze aarde hun macht verliezen. En in deze dagen zien we ook in Nicaragua, waar bisschoppen en priesters onder huisarrest staan en volgelingen van de Sandinistische regering kerken plunderen en kapot maken. Ze willen de boodschap van Jezus Christus kapot maken. Een beeld kun je kapot maken, maar de liefde van God kun je niet kapot maken. Gods liefde zal woekeren in het hart van deze vandalen. Er zal een strijd ontstaan in hun eigen hart. En als ze eerlijk zijn, zullen ze moeten bekennen dat ze zijn gemanipuleerd door de overheid. En dat ze de liefde, het gevoel voor liefde en naaste liefde, verloren hebben. Omdat ze gefocust waren op de macht en het aanzien van de politieke leiders. En niet meer de aandacht voor het volk. Voor de mens die aan God is toevertrouwd. Die mens die Jezus wil leiden door deze wereld. Door zijn kerk. Door zijn gemeenschap. Ook een kerk die zelf niet perfect is. Maar God is perfect. En God staat achter ons. Dat moeten wij ons realiseren. En als wij ons realiseren, God staat achter mij, dan hoef ik mij geen zorgen te maken hoe ik zijn boodschap moet uitdragen in deze wereld. Dat is wat Jezus ook zegt. Denk niet na over de woorden die je gaat spreken. Ik zal spreken door jou. Dat is dat vertrouwen, broeders en zusters, dat we nodig hebben om in deze wereld standvastig te zijn. Om in deze wereld het geloof uit te dragen. Mens, je bent niet afhankelijk van jezelf. Maar je bent afhankelijk van de God die van jou houdt. En door die liefde gedreven, broeders en zusters, kunnen wij over onze eigen schaduw heen stappen. Want we weten alle dat we fouten hebben, dat we tekortschieten. Maar we weten ook dat God van ons houdt. En dat hij van ons blijft houden. En dat wij zijn liefde mogen uitstralen in deze wereld, in ons doen en laten. Daarom willen wij zeggen, God geef ons meer geloof. God geef ons meer vertrouwen in uw aanwezigheid in mijn leven. Amen.